De beroemde Franse schrijver en filosoof Marcel Proust schreef bij leven een vragenlijst. Hij stelde een vragenlijst op ten einde zichzelf en zijn omgeving beter en verdiepender te leren kennen. Die vragenlijst die gebruiken wij als uitgangspunt om een gesprek te voeren met iemand uit de Limburgse cultuurwereld die we kennen, maar verdiepender gaan leren kennen. En vandaag doen we dat met niemand minder dan Fenna Okrajensek. Zeg ik het nou goed? Helemaal goed zo weer. Mijn god, we kennen elkaar al zo lang en ik heb het altijd fout gezegd. Iedereen wordt altijd nerveus van mijn achternaam als ze moeten uitspreken. We hebben je voor een spiegel gezet, Fenna. Mm-hmm. Wat zie je eigenlijk als je in de spiegel kijkt? Ik zie een vrouw van 40 jaar. Die, toen ik 40 jaar werd, toen werd ik me ook bewust van, het is een andere levensfase eigenlijk. Ik voel me relaxter, ik voel me zekerder en wat meer relativerend, denk ik. Als je in de spiegel kijkt, vind je jezelf mooi? Ja. Mooier geworden naarmate je ouder wordt? Eigenlijk wel, ja. Mensen die mij lang kennen weten dat ik alle maten en vormen gehad heb in mijn leven. En heb ik me ook altijd wel oké bij gevoeld, maar hoe ik er nu uitzie, ja, is de mooiste versie, denk ik. Gelukkig en ontspannen. Ja. Wat is het eigenlijk voor jou, geluk? Wat is de hoogste vorm van geluk voor jou? Als je dat vraagt, dan denk ik nu meteen aan Italië, waar ik dan met mijn gezin aan tafel zit en we lachen en we genieten. En ik kijk mijn man aan en dan denk ik, ja, zo hadden we ons dat voorgesteld. Wanneer heb je dat voor het laatst gedaan? Afgelopen zomer. Toen zijn we op vakantie geweest in de buurt van Napels. En we zeggen altijd, we hebben heel veel mooie vakanties gehad, maar dat was de mooiste. Ja. Echt geluk. Gewoon geen stress, geen telefoon, niks. Alleen met z'n vieren en lekker genieten van elkaar, de zon, eten, drinken. Ja. En de tegenkant, wat is je grootste angst? Ik denk dat ik weet zeker, mijn grootste angst is dat er iets met mijn kinderen zou gebeuren. Ja, zonder twijfel. Ja. Maar popt dat wel eens op in een boze droom dan? Dat komt ook wel gewoon eens als je denkt van... meestal denk ik ook van, het leven gaat zoals het leven gaat. Ik probeer het niet aan alle kanten te controleren. Ik wil mijn kinderen ook vrijheid geven. Hè? En niet van, waar ben je? En dat ik met een telefoon zit te checken waar ze zijn. Zo ben ik helemaal niet. Maar als ik dan zeg, je moet om 5:00 thuis zijn en het is 5:10. Dan word je zenuwachtig. Ja, en dan ben ik toch wel heel blij als ik de poort open hoor gaan, ja. En 40, nou ja, als we de gemiddelde levensverwachting serieus mogen nemen, ben je bijna op de helft. Ja. Om het zo te zeggen, bijna halverwege. Mm-hmm. Hoe zit dat met je eigen sterfelijkheid? Hoe kijk je daar tegenaan? Ik ben niet iemand die, ja, wat ik net ook zei, ik hoef niet alles te controleren. Ik weet dat ik een keer doodga. Er zijn ook mensen in mijn leven doodgegaan of zijn met de dood geconfronteerd, ook op jonge leeftijd. Dus dan word je daar al heel erg bewust van. Mm. Maar ja, ik ga een keer dood. Dat is zo. Dat is een feit. Ben je er bang voor? Nee, vind ik ook niet erg. Niet voor jezelf, maar wel voor je naasten. Ja, dat denk ik, ja, als ik ga, nou ja, dat is dan maar zo. Liever niet nu. Ik hoop ook dat ik zeg altijd, ik ga voor de 100. Sowieso, hè. Maar nee, niet ten koste van alles. En je wordt geboren en je gaat weer dood. Dat is een feit. Daar ook heel nuchter in. Ja, ik ben ook wel redelijk nuchter, denk ik. Ja? Ja, in alles. Ik denk dat ik... Wat is je leidende eigenschap? Hoe zou je jezelf in 1 eigenschap het meest typeren? In 1 eigenschap. Ja, ik denk dat ik wel een doorzetter ben. Dat is het eerste wat in me opkomt. Ik ben ook heel aardig hoor, maar dat is het eerste wat in me opkomt. Ja. Laten we het heel even hebben over je kunstenaarschap ook. Hè? Je bent zangeres. Wat ik me afvroeg, je hebt natuurlijk een stem, dat is je instrument. Mm-hmm. Verandert dat nou heel erg naarmate je ouder wordt? Ja, zeker. Ja. Eigenlijk als ik nu denk aan de tijd dat je studeert, rond je 20ste...
Ja, dat is zo moeilijk, want je probeert zoveel te doen, terwijl je lichaam voor heel veel dingen gewoon nog niet klaar is. Mm. En nu op mijn 40ste, 20 jaar later, dan denk ik, ja, eigenlijk alles wat ik zou willen doen qua zingen, daar is mijn lichaam en mijn techniek en mijn stem en ik Dat als kan je. persoon ben ik klaar voor. Ja, dat kan ik wel. Ja, niet dat ik alles kan zingen, maar alles wat in mijn mogelijkheden zit, dan voel ik wel dat ik dat kan. En als ik 20 jaar verder ben, nou dan is het wel zeker afgelopen, ja, als het niet eerder is. Is dan, tot wanneer duurt je zangcarrière dan? Nou ja, sowieso totdat de mensen me zat zijn natuurlijk, Ja? op de eerste plaats. Maar fysiek, ja, na de overgang dan verandert je stem wel, ja, door alle hormonen en... Dan stop je ook natuurlijk met op dat niveau te zingen. Ja, ik hoop ook echt dat ik zelf genoeg verstand heb om te zeggen van nou, nu is het mooi geweest. En dat ik niet zo'n zangeres word van, och nee, dan heb je die weer. Heintje Davids. En dat gekraai van die Okrajensek, dat zijn we nu wel echt zat. En dan heb ik ook zoiets van, nou, dan stop ik nu. En, ja. Heb jij een plan voor je zangeressenpensioen? Wat ga je daarna doen? Nou ja, ik ben natuurlijk niet alleen zangeres, nu ook niet. Ik organiseer ook heel erg veel en, in de culturele sector, zeg maar. En dan denk ik van, nou ja, misschien wordt het op een gegeven moment wel minder zingen en meer achter de schermen. En ik denk ook dat ik dat ook kan. Ja. En, ondernemen. Ja, of bij een gezelschap, dat maakt me niet uit. Wat dat betreft ben ik ook altijd iemand geweest, als ik zeg, dat doorzetten. Ja. Ik heb altijd hard gewerkt en ik geloof ook heel erg dat als je hard werkt en je inzet ergens voor, dat er dan vanzelf wel weer iets op je pad komt. En dat is niet omdat het dan uit de lucht komt vallen, maar ook omdat je daar misschien onbewust al naartoe aan het werken was. Dus... Heb je voor de nabije toekomst nog een hele concrete ambitie? Dat wil ik echt doen, volgend jaar. Mijn eerste productie met operagezelschap Opera Compact op de planken zetten. Want dat was eigenlijk gepland voor 2020. Ik hoor ons nog zeggen, dit wordt ons jaar. Helaas. We hebben nu 2 producties die niet doorgaan. En dat is toch wel zuur. Maar het wil niet zeggen... Ja, daar ben ik ook heel nuchter in. Dikke pech, gaat niet door. Dan naar volgend jaar. Dan naar volgend jaar. Ja. We zitten, net zoals wij allemaal, zit jij ook heel veel thuis nu. Mm-hmm. Tegen wil en dank. Leverde dat nog nieuwe inzichten op? Vooral als ik het qua werk en privé, de balans. Normaal ging ik van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat door. Als een sneltrein, elke dag. Met heel veel plezier. Nou ja, en dat is nu natuurlijk tot stilstand gekomen. Niet volledig, maar wel heel erg veel. Dat ik ook merk van, nou, moet ik dat nog doen vandaag? Nou, dat kan morgen ook wel. En ik denk die balans in hoeveel tijd heb je voor je werk over en voor je gezin. Mm-hmm. Dat ik die balans wel opnieuw ga opmaken, ja. Toen we het gesprek begonnen, toen flonkerden je ogen enorm toen je die reis naar Italië beschreef, hè? Ja. Was dat je favoriete reis? Is dat je favoriete reisbestemming? Oh, zeker, ja. Zeker de favoriete reisbestemming. Ja, we zijn heel vaak al in Italië op vakantie geweest, omdat ik vind het gewoon een heerlijk land. En welk plekje? Ik denk niet dat het een specifieke plaats is. Het is meer dat gevoel, dat Italiaanse gevoel, een warme zomeravond en buiten zitten. En dat gevoel meer, die totale ontspanning, ja. Het is niet dat ik per se 1 plek in Italië heb. Want zo ben ik dan ook wel. We gaan elke keer naar een andere plek. Altijd weer iets nieuws ontdekken. En het land Italië is natuurlijk... Italië is ook het land van de grote componisten. Mm-hmm. Schuurt natuurlijk ook heel erg dicht tegen jouw vakgebied aan. Ja, zeker. Welke componist draaien we in de auto onderweg naar Toscane? Ja, als ik... Dan denk ik toch, als we in de auto zitten op vakantie in de Toscane, dan zou ik het liefst een cd van Pavarotti opzetten met volksliederen, met Italiaanse volksliederen. Gewoon omdat als ik dan die man ook hoor zingen, zo helemaal los en vrij, nou heerlijk. Terwijl dat zijn niet mijn favoriete componisten om per se te zingen, maar gewoon weer dat vrije gevoel en genieten. En dat wat je zelf eigenlijk... Ook in die fase aan het komen bent dat je vrij en rustig en met jezelf aan het samenvallen bent. Dat vind je in Pavarotti heel erg terug, ook als zanger. In zijn zingen, ja. Omdat het zo natuurlijk is.
En ook eigenlijk, het komt hem heel natuurlijk, het komt bij hem heel natuurlijk eruit. Ja. Maar wat eruit komt is natuurlijk totaal ongelooflijk eigenlijk. Dat iemand dat in zich heeft. Want het kost hem geen enkele moeite. Als je hem ziet, dan staat hij daar eigenlijk als een halve sok eigenlijk. Alles te zingen wat je maar kan voorstellen. En het is eigenlijk buitenaards wat hij doet. Maar zo simpel. Ja, vind ik heerlijk. Wat zing je zelf het liefst? Welk lied? Ja, vind ik een moeilijke. Want ik word altijd heel enthousiast van het project waar ik op dat moment mee bezig ben. Daar duik ik dan ook in. Maar Pavarotti heeft zijn Nessun Dorma. Wat is jouw Nessun Dorma? Dat is mijn hit. Nou, dan zal ik toch naar... Ja, misschien wel Amerikaanse liederen. Toch meer hedendaagse liederen. 20e eeuwse liederen. Barber, Copeland. Ja, daar geniet ik heel erg van. Dan is het weer heel klein en iets heel poëtisch. Modern. Toch wel modern, ja. Terwijl als ik daar een hele tijd mee bezig ben en ik kan dan een Verdi-aria zingen... Ja, dan vind ik dat ook weer heel heerlijk. Omdat het dan weer even heel anders is. Ja. Kunnen we bij deze een afspraak maken dat je in ditzelfde tv-programma een van de volgende uitzendingen Copeland komt zingen? Ja, is goed. Oké, met die afspraak sluiten we dan af. Dankjewel. Dankjewel.